wel gekomen. Tijdens de zomervakantie wordt er ieder jaar op dit domein een feest gehouden. En als naar gewoonte zullen de kinderen een toneelstukje opvoeren. Ik heb mij ermee gemoeid. En alles werd tot in de puntjes verzorgd. Wij hebben dagelijks repetitie gehouden. En ik zegde de kinderen voor wat ze aan elkander vertellen moesten. Zoals elkeen weet, zijn onze echtgenoten onder de hemelingen opgenomen. En daar zullen we dit jaar een aandoenlijk spel aan wijden. Aloysius speelt de vaak beweende en diep betreurde ooms. Elias de eng. En God de Heer. Treed nu naar binnen. Hoog verheven, zwevend, in een tedere vederen wolkenpluis, ben ik met rappe vleugelslagen de eerste manenstralen voor. Als dan de droeve sterren bloeien gaan, miljoenen, zie ik in de holen langs de haven het dorstig loerend stierenoog. O tekenen van onheil! Donkere vrouwen op de wandelbrug zien boten aan de kim verdwijnen. Leunen op de reling zonder praten, maar hun hart, gereed voor machtig wenen, kunnen zij bedwingen in een blind versteende blik. Als de maan smelt op de bloemen rond het stenen huis, is de tijd gekomen en zullen de mannen sterven gaan. Oma kust hun hand onder veel geschrei. Ze sprak: kind, mijn liefste kind. Haar mond zonk schuiner in de hoeken. Haar hart geeft van zichzelf licht. En de tantes, saamverenigd in dit nachtenzwoel, de onrust in een kus gewroken. Blijf hier wonen, ga niet weg. En dan verwelken gauw die liefdewoorden, dat dwaas en broos verdriet. Oh.
jij zingt, staan uw gedachten stil. Alles leeft en vergaat, zoals God het wil.